Ja, dat vind ik verderfelijk. Ik begrijp ook niet dat dat goed gevonden wordt, moet ik zeggen. Dat is niet goed, hè? Nee, het moet eerlijker verdeeld. Om aan deze gevoelens tegemoet te komen vermindert Den Haag de subsidie van instellingen met grootverdieners. Het gaat onder andere om zorginstellingen en woningcorporaties. Dit is de top 3 van best betaalde bestuurders. De algemeen directeur van woningcorporatie Stedion heeft het hoogste salaris van bijna €270.000 per jaar. De subsidie van Stedion wordt daarom gekort met €75.000. Dan volgt de topman van zorginstelling Parnassia. Hij verdiende vorig jaar €263.000. Opvallend is dat er bij de instelling 6 bestuurders zijn die boven de balken en de norm zitten. Daarom krijgt Parnassia een forse subsidiekorting van bijna €220.000. Op 3 staat studentenhuisvester Duo. De algemeen directeur verdient €240.000. De woningcorporatie moet daarom €44.000 inleveren. Nu je ook echt die organisaties raakt, hè? Dus het is niet alleen maar meer een vervelend stukje in de krant en daarna gaan we weer op de oude voet verder. Maar het heeft nu ook financiële consequenties voor die organisaties. Hoop ik toch echt dat die raden van bestuur en die raden van toezicht hier eindelijk eens een keer wat aan gaan doen. De instellingen die wij hebben gesproken die reageren geprikkeld op de subsidiekorting. Volgens hen heeft de gemeente Den Haag met de verkeerde bedragen gerekend, netto en bruto door elkaar gehaald, bonussen erbij opgeteld, zodat ze uiteindelijk toch echt niet boven die balken en de norm uitkomen. Ze willen dit overigens niet voor de camera vertellen, maar de gemeente Den Haag die stelt dat ze wel degelijk met de juiste cijfers hebben gerekend. Wel vragen mensen zich af of een korting op de subsidie wel de juiste oplossing is. Ik wil beter de mensen zelf aanpakken en die korten in plaats van de zorginstelling. Als de directeuren dat geld blijven krijgen, gaan ze natuurlijk bezuinigen op plekken waar het helemaal niet bezuinigd moet worden. Dus weet niet of het gaat werken. Ja, wij zullen daar heel scherp in zijn. Als we die signalen krijgen, nou, dan gaan we direct om de tafel zitten, want dat kan echt niet de bedoeling zijn. Maar garanties daarvoor heeft u niet? Nee, die garanties hebben wij niet. En dat is ook de verantwoordelijkheid van deze organisaties zelf. Van de 10 instellingen met grootverdieners houdt de gemeente in totaal €500.000 subsidie in.